talloze brieven geschreven en mogen ontvangen. Met uiteenlopende redenen. Van mensen die belangrijk waren in mijn leven. Op persoonlijk vlak. Of op het gebied van het behartigen van de belangen van mijn zoon in het Huis van Oranje. De laatste epistolograaf die ik wil noemen is H.H. Harry ter Balkt. Een eigenzinnige dichter die vorige maand op 76-jarige leeftijd overleed. Misschien had ter Balkt gelijk en ben ik gek geworden. Hetgeen zou kunnen blijken uit het feit dat ik deze passage hier nu met u deel. Maar misschien is ook de brief wel een schizofreen verschijnsel, omdat hij nooit uitdrukt wat hij eigenlijk betekent. Dank u wel. Zou zijn Wiebe Bergsma, helaas is Wiebe verhinderd, is ziek geworden, dus hij is er vandaag niet bij. Dat is extra jammer omdat hij een van de mede-initiatiefnemers is voor deze dag. Gelukkig hebben we wel maar liefst 2 heel goede vervangers gevonden. En dat zijn Sibren Sibrandi en Pieter van Tuinen. En zijn we samen met Wiebe gewerkt aan het punt waar hij over zou spreken. Hij zou spreken over een rector aan een Latijnse school in Alkmaar. Het gaat dus over meneer Nahusius, Reinerius Nahusius, die in de 17e eeuw rector werd. Hij schoof steeds verder op naar het westen, niet alleen geografisch, maar ook intellectueel. Hij wilde dus steeds dichterbij wat in de 17e eeuw toch ook in zijn ogen, maar ook in andere ogen, het intellectuele centrum van Nederland was, steeds dichter bij dat westen komen in de buurt van mensen als Barleyus en Vossius. Wat is nou het aparte voor Sibren en mij geweest? De man heeft 900 brieven gepubliceerd tijdens zijn leven. En dat was in de 17e eeuw niet gebruikelijk. Mensen als Barleyus en Vossius en Baudius en vele anderen hadden brieven gepubliceerd, of niet gepubliceerd, maar wel geschreven uiteraard. En die werden dan na hun dood postuum gepubliceerd. Het gaat in het filmpje over 2 brieven. De eerste is een brief uit 1847. En dat is een brief die geschreven wordt door een emigrant. En de tweede brief is een brief die ontvangen wordt door iemand, een jonge vrouw, hier in 2015. We hebben het filmpje maar genoemd Brieven, Sjoerd en Aletta. En ik wens u heel veel kijkplezier. Ik zou zeggen,